Goedendag kijkers, mijn naam is Bram van Johannes Stier Muziekinstrumenten en vandaag zit ik naast de Johannes Opus 355, een drieklaviersorgel van de bekende Opuslijn van Johannes. De mensen die al een tijd orgel spelen zijn vast bekend met de Opus-serie van Johannes. Al sinds het begin van de jaren 70, met toen het model de Opus Familie, is het een heel populair en toegankelijk orgel voor iedereen die orgel wil gaan beginnen spelen of al een tijd speelt. En ook in de 21ste eeuw is het een hele belangrijke naam voor Johannes. Daarom heeft Johannes onlangs een grote upgrade gegeven aan de Opus-serie. Dit betekent nieuwe klanken, nieuwe manier van spelen en nog steeds hetzelfde naadloze systeem dat u gewend bent van het merk. Mijn collega Wim Ablas zal wat geluiden laten horen op deze Opus 355. Hallo, mijn naam is Wim Ablas. Graag laat ik jullie wat horen op de Johannes Opus 355. Thank you.
De klankkwaliteit van de Johannes Opus 355 heeft een ware metamorfose ondergaan. U bent misschien wel bekend met het laatste nieuws dat Johannes heel erg aan het experimenteren is met live geluiden. Oftewel samples van echte orgels, zoals die van de Grote Kerk in Amsterdam. Johannes wil zelf niet ons vertellen welke geluiden ze hebben gebruikt bij deze Opus 355. Maar wel zeggen ze tegen ons dat veel van die geluiden die in dit orgel zitten zijn geïnspireerd of direct overgepakt van die sample sets. Dit hoor je terug. Het is een uitstekend orgel. Het klinkt realistisch, prachtig en vol. En samen met de nieuwe speakersysteem is het gewoon een waar genot om op te spelen. De Opus-lijn heeft drie modellen, de 155, 255 en 355. Dit is dus het topmodel. Nou, wat krijg je bij het topmodel in vergelijking met de andere twee? Dat is ten eerste drie klaviers, maar ook meer stemmen. Waar de 155 30 stemmen heeft en de 255 36, heeft deze 355 maar liefst 44 stemmen. Daarnaast werkt deze nog steeds met hetzelfde naadloze systeem dat we vroeger gewend zijn van Johannes. Opus Series staat eigenlijk al heel lang bekend om een simpel en snel functionerend systeem. En dat is bij deze ook zo. Eén druk op de knop en hij gaat aan. Geen lange wachttijden, geen lange laadtijden, gewoon in één keer spelen en klaar. De Opus 355 komt standaard in licht eiken. Maar voor een meerprijs is hij in heel veel verschillende soorten kleuren verkrijgbaar. En deze kunt u vinden op onze website.
Kortom, de Opus 355 van Johannes is een uitstekende keuze als u op zoek bent naar een robuust orgel dat niet al te veel poespas heeft, maar wel uitstekende, stevige klanken. Bedankt voor het kijken. Mocht u geïnteresseerd zijn in dit orgel, kom dan langs in de winkel of klik op de link in de beschrijving om er meer over te lezen. En vond u deze video nou leuk? Laat dan een like achter en abonneer op ons YouTube-kanaal. En dan zeg ik tot de volgende keer.